mooie ochtend, hè? Ik ben vandaag voor de tweede keer op pad voor de edelhertenbrons dit jaar. Oh, het was vanmorgen de eerste keer dat toen ik met zonsopkomst het gebied binnenwandelde, dat ik overal herten hoorde. Dik stuk of 3 of 4, nog niet echt. Het is nog niet echt losgebarsten, maar het is al wel meer actie dan de vorige keer. Oh, dat was ook geweldig hoor. Dat werd echt een hele koude nacht voorspeld. Nou, dat is ook wel uitgekomen, want in de ochtend waren er overal nevelbanken. En dat was echt geweldig. Nog niet zo heel veel activiteit, niet burrelen herten rondom. Maar er was wel één roedel. Eén mannetje die de roedel goed bewaakte. Die sloeg af en toe een keer zijn kop achterover. Prachtig. Er was ook nog wel wat bijzonders toen aan de hand. Op een gegeven moment gingen alle herten die keken in het bos. Dat zijn vluchtdieren. Die zijn heel gebrand op gevaar. Als die met z'n allen langdurig ergens in het bos kijken, dat betekent meestal wel dat er wel wat aan de hand is. We proberen te kijken van wat heeft daar nou kunnen staan. Niks kunnen gezien. Is het een mens? Is het misschien een wolf? Want dat kan tegenwoordig ook. Maar helaas, nee, hebben we niet kunnen zien. Ik ben toen op een gegeven moment weggegaan en ging naar huis. Ik denk, ik maak nog een wandeling door het bos. En wat zie ik daar op het pad? Ja, wolvenprenten. Oh, geweldig. Dat is, het zou dus best kunnen zijn dat die wolf daar inderdaad wel gelopen heeft. Maar goed, tegen allemaal fitte hinders en zo'n plaatshert met een flink gewei, daar maakt een wolf geen. Het was een enkele wolf, het was een enkel spoor. Nou, dat hoeft hij niet te proberen, want dat gaat echt niet gebeuren. Dus, nou. Hele mooie ochtend geweest, maar er gebeurt niet veel meer. Dus ik ga naar huis, ik ga aan de slag, aan het werk. Vond je het een leuke video? Geef het een like. He, dat helpt weer om de video van andere mensen te laten zien. Deel hem misschien met andere mensen. En vergeet je niet te abonneren als je nog niet geabonneerd bent. En dan zien we je de volgende keer. Hoi.